wij komen beginnen met onze eerste onderwerp. Want onder grote belangstelling is vorige week sneun de nieuwe reddingsboot van het KNRM-station Lauwerzee feestelijk gedoopt. Wij zijn in de studio oorscout Douwe van der Laan en Jochem Wiersma van het station KNRM-station Lauwerzee. Goedemiddag beiden. Goedemiddag. Nou, allereerst natuurlijk lokweesken met een nieuwe reddingsboot. Dank u wel. Ja, en wat maakt het deze reddingsboot oors dan de vorige? Ja, wat maakt het er oors? Je kon in techniek een heel stuk vooruit. Want onze huidige reddingsboot, wie 22 jaar oud. En wij zijn eigenlijk qua techniek een heel eind vooruit gaan. Dus stillere motoren, we kunnen wat sneller varen. Het is... we zijn zuiniger. Het is al jaar sterk verbeteren eigenlijk ten opzichte van onze huidige reddingsboot. Ja, dus hij is al even de 22 jaar oud, de vorige reddingsboot. Dan is het dus wel een bepaalde termijn verstreken dat op een gegeven moment wel wat nice ziekje moest. Nou ja, op een gegeven moment, een boot is dan 22 jaar oud. Er komen hege kosten komt erachterbij. Dan is het eigenlijk wel zo van, dan moet je wel zien van... Ja, voldoen om de eisen van Joert en Dai. En aan de 22 jaar had de huidige boot goed zijn best dienst, zeg maar. En hebben we een hele mooie boot daar waarvoor we weer omkregen. Ja, want je ben als mijwerkers van het station Lauwerzee ben je natuurlijk, misschien wel wekelijks op het wetter te vinden met een boot. Wat voor inspraak ga je hem zelf voor het moment dat er naar je boot komt en er wordt een naar je boot ontwikkelen? Ja, ga je hem er zelf inspraak op bepaalde dingen? Toen de Van Wijkklas, of in ieder geval ontworpen werd, zeg maar, eerder wel vanuit het hoofdkantoor van de KNRM, eerder wel jongen van... Wat zijn de eisen van de opstappers, de skippers eigenlijk, van wat willen die graag op een boord houden, zeg maar. En onder daarvan is eigenlijk, als dat in een heel mooi grote pot eigenlijk dienen. En daar hebben ze eigenlijk wel een hele mooie boord voor waar we hebben een heel mooi boord voor waar we omkregen. Dat er echt specifiek luisteren is naar de mensen eigenlijk, die erop varen. Ja, en waar maak ik dan krijgt om denken, hè? Want je komt natuurlijk van alle situaties voorbij, op wetter. Waar maak ik dan krijgt om denken? Om bepaalde dingen op die boot. Wordt het makkelijker of is het voor hem zelf minder het werk? Ja, wat deze nieuwe boot onder andere had, wat we nou op oude boot net heten, dat is een drenkelingenklep aan de achterkant van de boot. En daarmee kun je drenkelingen horizontaal makkelijk uit het water krijgen. Nou, dat is voor u een heel groot voordeel. De boot is een meter langer, dus we hebben wat meer ruimte om een patiënt achterop eventueel mee te nemen. En qua techniek, we varen op HVO 100 brandstof. Dus we gaan er een heel erg op vooruit, zei Douwe ik al zei. En dat is ook een beetje in de lijn van wat de KNRM wil. De KNRM landelijk wil in 15 jaar vivers aan de boten vervangen of moderniseren. Dus daar is deze onder andere in van. Ja, maar dat zei ze leven. Die brandstof, wordt er aan specifiek rekening houden bij een bepaalde milieueisen, of bepaalde zuinigheid natuurlijk? Ja, nou de KNRM die had eigenlijk als doel gesteld om een beetje CO2-neutraal met ons materiaal om te gaan. Nou, en daar is de HVO brandstof een heel mooi onderdeel van. En daar geef ik dankbaar in mij. Ja, nou ben je net het enige station die het naar je boot kregen had. Kun je daar zo vertellen? Want ik hier begrepen dat Skimozee exact dezelfde boot nog had, hè? Nou, Skimmer gaat de vredes voor de dood van onze boot. Ik een boot kregen de andere Dorothea. Dat is een listere boot aan huis. En die wordt inzet, zeg maar, aan de zuidkant van Skimmer dus op het wat. En Skimmer gaat correct als huis. Ik 2 boten in het eerst. Skimmer gaat een hele grote boot, de Koning Willem I. Die met name op een Noordzee actief is. Nou, en ze had dus de Anne Dorothea, die zit meer aan de andere kant van Skimmer. En die kan wat op plakken komen waar de grote boot net komen kan. Nou, er zaten, we hadden inmiddels ook 2 boten. En we hadden een nieuwe boot, ook voor het wat. En we hadden Springbok, die hebben we voor het Lauwersmaar. Waar we ook een station hebben. Ja, en dan wist dan natuurlijk naar je boot. Wat voor training vergt dat krijgt? Want je zegt ook ding waar misschien bij gelijk op leren maar dan. Klopt. Onze nijboot, de huidige reddingsboot, die is nog steeds aanwezig, zeg maar. Is ook nog steeds inzetbaar eigenlijk. Want wij maken de nieuwe reddingsboot maken dus wel eigen meidje. En bepaalde dingen ben toch anders dan dat we op onze oude boord eigenlijk doen. Dus wij trainen eigenlijk iedere man die mij bij de boord eigenlijk. Om de nieuwe boord eigenlijk eigen te laten meidje. Ja.
Ja, nou ja, dan zit je hem dus op Blauwe Zeeg. Hè? Dus voor mij, ik ben even vergeten, Oerenberg komt voor het links in. Dan heb je hem station. Maar hoeveel mensen ben je daar actief momenteel? Nou, we hebben een groepje van 30 vrijwilligers. En dat bestaat dan uit opstappers, skippers, helpers aan de wal, een plaatselijke commissie. Nou, en maar die 30 mensen besteren we uw station. En die mensen komen, het grootste gedeelte komt van de Friese kant. Er zijn nog een paar die komen van de Grijze kant. Ja, en Lauwe Zoog leidt eigenlijk een beetje op een raar plak. Maar ja, hoe die ben er net zoveel mensen beschikbaar. Dus wie moet er overal komen? Ja, krijgt dus de brandweer. We gaan peperbuis. En zodra het gaat, maar we zien op het station komen. Dan mogen we eigenlijk binnen 12 minuten tot een kwartier. Maar we zien op het wetter. Ja. En dat slaagt het wel, hè? Want je bent natuurlijk op vrijwillige basis. Dat nota slaagt dat altijd goed. Ja, dat gaat prima. Ja. En kun je nog meestal broeken? Kun je nog eventueel naar je meestal? Want vrijwilligerswerk is natuurlijk... Ja, we zijn altijd op zoek naar meisken. En staat de lijst die en Geert houden we eigenlijk elke keer dat er 2 nieuwe opstappers bij komen. Nou, die komen bij ons en die draaien een aantal keren mee. Nou, en als dat van beide kanten goed bevalt, dan gaan ze een opleidingstraject in. En dan draaien ze maar mee. Ja, dus mensen die momenteel zitten te harken naar de radio, die denken van ja, dat is misschien wel wat. Kunnen die zich bij je ommelden of een gesprek of wat dan ook? Die kan zich bij ons altijd melden. En misschien wel een mooie opstap komen om te zien wat we doen is de reddingbootdag die op 9 mei houden wordt. Dat is landelijk. Dat is dan voor onze donateurs. Om die mensen meevaren te laten. En mensen die het net donateur zijn en kennen 30 plaatsen donateur worden. Dan moeten ze meevaren. Nou ja, dat zijn eigenlijk de gelegenheden om kennis met de KNRM te maken. Ja, dus 9 mei, oorstenen, dan is die Nationale Reddingsbootdag en ik op Blauwe Zeeg. Dus mensen die er meer van over willen willen of geïnteresseerd zijn, moeten dan zeker even langsgaan bij hem op je station. Nou, tegen dank dat je naar de studio wilde komen, Jochem Wiersma, Douwe van Laan. Heel veel succes met je werk bij de KNRM. Ja, dank u wel. Dank u wel. Dit is de Weekend Nieuws Show. Bij Lammert Halma.